Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordwien. Goeie, en welkom bij Noordwien en het 1 op 1 peteer. Joert, mijn man, dit zijn hele leven al met de holle in muzieksferen hangt, kan ik je vertellen. En soms begin hier een 90 Friesland pop bestiert. En dan op de droppel van zijn pensioen stiert Sjouke Nauta. Welkom, leuk dat je er bent. Goeie. Laat direct voort maar even beginnen, want het komt hoor ik even over die muziek, passie praten en was daar in dien hast en wat in smaak is, we draaien direct muziek bij. Maar intussen heb ik een soort mysterieus idee over die pensionering. Want net in weet precies wanneer je met pensioen gaat eigenlijk. Nee, ik wist dat heel lang zelf ook niet. Is het bekend intussen of net? Ja, dat is nou, het is half mei dit jaar. Ja. Hoe kan het zo onduidelijk? Heeft er je zin om? Of? Nou, ik heb me er nooit mee bezig gehouden. Nou. En dat heeft ook te maken met hoe je je voelt in je hoofd. Ik weet, in mijn hoofd ben ik niet 67. In mijn hoofd ben ik ergens vaag tussen de 45 en jongen, dat is niet meer houdbaar, zeg maar, als je in de spiegel kijkt 's morgens. Maar en ergens tussen een onbestemd nummer. Dus geen idee. Dus ik hou me er ook niet echt mee bezig, nee. Sjost er nou uit of sjost het zin op? Geen van tweeën eigenlijk. Het wordt weer anders en dat is ook eigenlijk iets wat je hele leven aan de hand is natuurlijk. Continu worden dingen anders en dit is daar dan weer één van. Dus ja. Ja, sjost het leven een soort deel van fasen, West-Inzist? Nou ja, niet eens zozeer fasen, maar gewoon een aaneenschakeling van momenten die niet allemaal hetzelfde binnen. Nee, ja. Dat zou ook niet best wezen dat dat zo was trouwens. Dan zit je in een soort time loop die... als je dan een gelukkig moment hebt, heb je mazzel, maar anders dan heb je pech. Die lib is ooit begonnen in Sint-Anne-parochie? Ja. Net de Beeldker? Ja, tussen Sint-Anne en Sint-Jawik in, op een boerderij. Net hier zien, dwarp zelf dus? Nee. Nee, een boerderij. Ik weet nog wel, was heel grappig. Ik ben, middelweg stond 74, was het adres, zeg maar, waar ik geboren ben. En ik heb heel veel gemeen met Sifan Hassan. Want die woonde daarnaast. Ja, niet toen ik daar woonde natuurlijk, want die is veel jonger. En ze ging zij naar het Stedelijk Gymnasium, waar ik ook op school zat. En daarna kwam ze bij Leonidas, bij de atletiekvereniging, waar ik ook op atletiek zat. Dus dat was wel een heel... verder hebben we niks gemeen, want ja, ik ben een oude witte man en zij is een jongere zwarte vrouw. En zij het talent en ik niet, op dat terrein dus. Maar wel heel grappig dat sommige sporen soms parallel lopen. Ja. En zij had de oorslag atletiek naam en die oorslag muziek. Ja, maar ook atletiek hoor, don't worry. Wat wil er jij? Atletiek of muziek? Nee. De muziek is er altijd al vanaf mijn... toen ik in Leeuwarden op school ging, toen kreeg ik ook een platenspeler. En op mijn 12 of zo. En toen was het Hek van de Dam. Ja, wat Hek van de Dam. Wat heb van de ouders erbij? Want ik ben van een iets jongere generatie, maar ik kreeg van mijn ouders die hadden van dat popmuziek gebeuren, wat zij er voor vond, dat is tijdelijk. Dat was als het jong bent en dat gaat aan wel weer hoer. Mijn ouders waren wel boeren, zeg maar wel een soort vrijgevochten, wat modernere typen die alles al vonden dat ik alles wel eens moest proberen. Voor de eerste keer platenspeler kreeg. Ja. Nee, muziek en lezen en al dat soort dingen. Strips ben ik ook een groot fan van worden. Die lagen ook altijd al bij ons over de vloer. Dus de cultuur en ook de wat laagdrempelige cultuur, zeg maar, dat was bij ons heel normaal. Ja, dat was wel een soort de basis. Nou ja, die heb ik gewoon metgenomen. We gaan er straks over verder praten. We gaan eerst naar de muziektag die wij namens die draaien. Het is een heel mooi listje worden. Intrigerend listje. Voort al met de eerste band, want dat is ook een beetje
misschien wel de favoriete band van die. The Fall, hebben we het over namelijk. Ja, dat is door de jaren heen sinds 77 al een favoriet. En mijn hele leven, of nou ja, totdat de Fall zijn deur gaan binnen, ben ik er echt wel fan van geweest. Menig concert bezocht. Maar ik zal niet zeggen alle platen in huis, want ze hebben echt ontiegelijk veel platen gemaakt. Met name ook heel veel live platen binnen er. Maar dat is altijd een geweldige, heerlijk dwarse band geweest met een heerlijk dwarse frontman in Marky Smith. En dat vond ik geweldig. We gaan erin luisteren en straks op praten, want dit is nummer Hey Pap. Going back anymore. I don't wanna go to work and real. No more toast to on the hill. No more of that air I go. And heaven to me, my person is erased everywhere. I stick my pocket pen under my ear, beneath my own carefully scrubbed air. What I wear, I have to check that out of mood as well. Hang on. Hang on, it lives in a way, this is me. Exit the room on the bass square. Follow the group upstairs. It's called Spring. I wrote a song about it. Conceptually, I love Bowie, but it's been lost in the vaults of the record company by our manager. So instead, our new 45 is Girls and Eyes on Brown Tongue. Yes, presently, everyone sings please with. Anyways, it reads the right way to say it in Lancashire. Get back! You had the best summer, and now it's wearing off. No more excuses. You're traitorous. The Fall en Hey Pap. En het weer de vraag. Ons Sjouke natuurlijk om mooie muziek mee te nemen. Dat is een van zijn favoriete bands die we nou draaien. In dit 1 op 1 parteer. Sjouke ik zit altijd van Friesland pop. Maar doe best wat meer natuurlijk. Muziekliefhebber draait ik al heel lang mee in de muziek. En deze band, hier is het er al een beetje hoor. Wat spreekt hij de bot aan? Dat wat zijn zanger, Marky Smith, hè? Wie de oprichter van de band. Ja, een heel vervelende man. Maar dat vond ik leuk, de provocatief. Ja, hij was echt dwars en heel speels en intelligent in zijn teksten. Hij had ook de bizarre gewoonte om dingen anders te zeggen dan de tekst was. Dus een single heette dan How I Wrote Elastic Man. En dat sprak je dan continu als Plastic Man uit. En dan iedereen vroeg, waarom doet hij dat dan? Ja, dat was gewoon pure dwarsigheid natuurlijk. Ja. En al meer van dat soort grapjes. Nou, humor, daar ga ik wel voor. Dus ik vond het wel heel mooi. En je kunt, ook omdat hij dat telkens andere wegen mee bewandelen, kun je ook
heel verschillende interpretaties van zelfde dingen krijgen. Dus iedereen hoort weer andere dingen in nummers dan iemand anders. Dus dat maakt het ook wel mooi. Dat maakt het een soort democratisch iets, waarbij jij als luisteraar zeg maar bepaalt wat je erin hoort, in plaats van dat je dat als op een Stalinistische manier krijgt opgelegd. Ja, van dit mat het wezen. Ja, is het niet zo. precies. Ja. Dus dat spreekt me ook heel erg aan. En qua muziekstijl, ik heb wel wat punk-invloeden, wat garage rock, het is van alles wat eigenlijk. Ja, hè? dus de latere dingen, zoals dit ook, zitten dancebeats in en van alles en nog wat. Dus Die mengvorm vies ik persoonlijk qua smaak het mooist. Ja, mijn smaak die gaat van alles, door alles heen. Van Oekraïense zangkoren tot middeleeuwse dingen, tot noise dingen. Ik vind Ignore Their Tongues van Maurice de Jong uit de Drachten, vind ik ook een geweldig ding. Fenomeen trouwens, hè? Ja, dus om maar eens wat te noemen. Ja. Dus ja, en alles wat daartussenin zit. Eigenlijk, het genre is niet meer een beperking, zeg maar. Het is meer wat er in het genre gebeurt. Als dat ergens op een grens balanceert van nog enigszins toegankelijk en toch ook heel veel experiment, dan spreekt het mij wel aan. Ja, precies. Met al een paar lagen in zit. Als ja, ik bedoel, het experiment om het experiment vind ik dan ook weer niet heel interessant. Dat is vaak een heel theoretisch gegeven. Dat is dan leuk om 3 regels over te lezen, zeg maar. Maar dat is het dan ook. Maar als het ook echt hoort, dan moet er ook, in dat gehoor, daar moet wat gebeuren. Ja. De Val trouwens, we hebben een gemeenschappelijke herinnering aan de band. In ieder geval met Ien optreden. Dat we het Rommeroft Festival Snakeway. Ja. In Snits natuurlijk, logisch. Prachtige editie trouwens, met de Ramones. Ja. Donner en Blitz. Ja. Donner en Blitz. Ja, Arno Hintjes. Ja. Dat is wat minder mij ook. Hè? Ja, dat was mij allemaal te toegankelijk en te mainstream. De Ramones was een kantje boord, weet je wel. Ja, het was heel 1, 2, 3, 4 muziek. Ja, en dat is even leuk. Ja, dat is even leuk, maar daar kan ik niet uren naar luisteren. Nee, kreeg. Nee, er moet wel wat gebeuren ook. Ja, precies. Ja, dat maakt in denken prikkel je dus. Ja. Grappig. Ja, en een gevoel ook, trouwens. Ja. Kijk, en dat gevoel dat wat makkelijker als je met een paar biertjes op bij de Ramones staat, dan wordt het gevoel daarin ook heel makkelijk. Ja. Ramones, heel opmerkelijk. In het begin van de punktijd vond ik bands als The Clash en de Ramones en zo, dat sprak mij niet zo aan. De Sex Pistols dan weer wel, want dat was wel een muzikale afwijking, zeg maar. Maar vond ik die andere bands, dat was veel te veel rock'n'roll. Gewoon een rock'n'roll, 1, 2, 3, 4 inderdaad. Te simpel. Ja. Had dat nog? Of Soms al later pakten de Ramones mij weer wel. Maar dat is dan weer in een andere fase. Dat je zelf net misschien van wat op een ander spoor zit. En dan komt het wel binnen. Ja, dat is ook... Die wegen, dat loopt altijd langs merkwaardige paden die je van tevoren toch niet kunt bepalen. Nee. Het platteland van het... Ja, ik zou zeggen het prachtige Frieske Grijdeland, maar het is het beeld, hè? Texas van Friesland. Ja, dat nemen ze de woorden ook wel eens, hè? Dus, ook al? Ja, Texas is maar groot hier. Ben je echt een echte beeldker? Ja. Ja, ik ben een buur... Hendrik Elings en ik ben de buren, zeg maar. Dus ik weet niet of hij kist. Die is beeldkunstenaar. Kunstenaar, hè? Ja. Hij woont nog... En voor mij ook nog drummer, toch? Of niet? Ja, en drummer bij De Klit en bij Hein-Jaap Hilarius en bij allerlei gelegenheidsformaties, ook bijna zeggen. Maar was er ooit waarom naar het beeld? Want er werd nooit in layout? Nee, dat hoeft voor mij niet. Nee. Het is lekker dichtbij natuurlijk. Hè? Eigenlijk heel snel al had ik het idee van... dat de stad is wel iets... En Leeuwarden is natuurlijk net nog een stad. Ik bedoel, het is geen Londen. Maar het is wel een plek waar het heel veel is. Waar ik heel veel plezier in haal. Ik ga graag naar de film. Ik koop graag af en toe een stripboek. En een plaat. Ja. Dus dat is in een stad. Je stapt op een fiets en in 2 minuten... hij staat allemaal, zeg maar, binnen in bereik. Toch meer stadsman eigenlijk dan is een boerderij tussen Sint-Jan en Sint-Jabek is dan net even wat verder weg. Ja, en elke keer dat eind te fietsen, dat snap ik ook wel. Dat heb ik heel lang gedaan, want ik ben wel heel lang op een fiets naar school gegaan. Ja. Omdat mijn ouders die vonden dat wel een goed idee. Ik mocht ook wel met de bus, zeg maar. Ik kreeg busgeld.
Maar dat kon ik verdienen als ik op een fiets ging. Dus ik kreeg gewoon geld voor een week lang met de bus. Ja. En aan het eind van de week kon ik er weer een plaat van kopen. Dat vreeg ik me al. Chris Boesje moest ervoor werken om bijvoorbeeld platen voor die platenspeler te kopen. Maar dat weer een beetje de modus operandi. Er zat wel een stimulans ding achter. Ja, het was niet allemaal zo van hier heb je geld nodig, hier is het of zo. Nee, je moest er wel wat voor doen. Ik was ook altijd blij als het weer de vakantie weer om was. En dan kon ik eindelijk weer eens van de aardappelrooimachine af en lekker naar school. Ja. Ook zo manier. Ja, prachtig toch? Straks praten we verder. Eerst weer muziek. Daughters, The Reason They Hate Me. Is hier nog een verhaal om te vertellen? Nee, het is gewoon een leuk nummer. Gewoon een leuk nummer. Heerlijk. Er zijn zoveel mensen binnen die echt een hekel aan mij hebben, geloof ik. Dus ik hoop dat tenminste dat metvalt. Don't tell me how to do my job. Carry on like a son of a
Reason They Hate Me, Daughters. Omdat het een mooi nummer is, zet Sjouke Nauter hier onder de tafel in het café van Omroep Friesland. Ben hier op Inpeteer. Ergens in maai, ik hoor nog een beetje mysterieus, gaat hij met pensioen. Had hij heel lang de baas spelen mocht naar Friesland Pop. Daar gaan we straks nog even over praten. Maar toch nog even over die muziek. Doe kreeg dat weer wel aardig. Nou, net zo lang geleden er een prachtig boek verscheen. Rock'n'Roll in Friesland. Ja. Doe kreeg het eerste exemplaar. Handiger. En toen dacht ik bij mezelf. Hoe rock'n'roll is Sjouke Nauta eigenlijk? West, ooit? Ja, Wist ooit rock'n'roll West? Jawel, nou ja. Als je seks, drugs en rock'n'roll, ja, tot mijn 22, dat is een beetje, weet ik veel. Oh, toen, Maar- en toen kwam de gezongen verstoor? Ja, nou, toen ben ik eerst stop met blowen en een beetje normaal gaan doen. Maar ja. En kijk, toen ik bij Friesland Pop kwam, toen was het, als je dan 3 keer in de week erop uitgaat en je komt 3 keer half dronken thuis, dat hou je niet vol. Dus toen hebben we ook, mijn vrouw ook gezegd, van, nou, dat doen we niet, drinken thuis. En als ik aan het werk ben, dan drink ik niet. En nou ja, dat is en daarmee is dat ook uiteindelijk weggesleten door de jaren heen. En ik drink nu eigenlijk helemaal niet meer. Maar ik ben ook aan sport gaan doen om wat gezonder te leven. Dus ja, en dat bevalt me goed. Ja. Want ik zit er nog. En de In beste nog. tegenstelling tot Mark Smith. Ja, dat is weer, ja. Dus, ja. Ja, dat is de jonger en de oprichter van de Val. Hè, die Ja. krijgt, de man leeft trouwens net meer. Nee. Die is eigenlijk wel een rock'n'roll gewoon ding. Die is rock'n'roll tot het einde Ja, geweest. ja. Liefst toe in dat romantische idee, echt de kant van rock'n'roll? Of Ja, denk je dat- nou i- onzin als je alweer? daarvoor kiest, ik geloof best dat er mensen zijn die daarvoor kiezen, die dat prima vinden. Nou, moeten ze vooral doen. Een soort Jan Giro-achtige... Ja, moeten ze vooral doen. Maar voor mij past dat niet. Nee, Nee. in die romantiek ik net. In dat Nee, opzicht. ik zie daar geen romantiek in. Ik zie er absoluut geen romantiek in. Dat bedoel ik eigenlijk... Nee, totaal niet. Is dat een fout idee eigenlijk? Van je zou hem te gronden richten? Ja, als je dat leuk vindt, vooral doen. Maar nee, ik hoop op een lang en gezond leven. Nou ja, en toen had je intussen wat generatie muzikanten mee maken. Het Ja. ik wel het idee dat de huidige generatie jonge muzikanten, dus is maar de 18, 19, 20-jarigen. Ja. Ja, natuurlijk zal daar wel eens een blow en een pil nog eens een keer. Maar ik heb het idee dat het minder speelt dan in de jaren Ja, en ook ouder al, 30 plus ook. Ik bedoel, de rock'n'roll lifestyle, wat in de jaren 60 inderdaad heel romantisch leek. Is toch een beetje oude blanke mannen ding, of niet? Dat weet ik niet. Maar wel oud in elk geval en achterhaald, denk ik. Want je kunt nu vanuit je gezonde verstand en vanuit een gezond lichaam ook juist hele mooie dingen maken. En ook blijven maken. En ik ga de En indruk ook dat de goed nieuwe over generatie... nadenken over wat je aan het doen bent. Ja, want de nieuwe generatie had, die had dat wel wat. Hè? Van, Ik denk ook dat het een vraag... Kijk, in de jaren 60 was het allemaal nieuw en bijna alles wat je doet is wel oké, zeg maar. Maar als je nu nog een nieuwe en interessante, spannende popmuziek wil maken, moet je toch iets meer doen. En daar heb je meer van nodig, moet je meer over nadenken, meer creativiteit ingooien. En dat vraagt ook wel denk ik, een wat gezondere levensstijl. Ja. Ja. Mijn gezonde levensstijl heeft daar niet mee te maken, want ik maak zelf geen muziek. Ik ben als grafisch vormgever ooit de wereld ingestapt. Maar toen had toch ook 2 hele minuscule liedje optredens ooit, hoor, of niet? Ja, ik heb gezongen bij een schoolband, coverband. En ik heb nog gezongen, zal ik niet zeggen, geschreeuwd bij een punkband in de jaren 70. Oké. Op beide keer 1 keer opgetreden en dat was ruim voldoende om erachter te komen dat dat niet het ding was waar ik voor gemaakt was. Ik ben er toch even... Wist nog, een van de covers die is toch destijds... Jawel, wij speelden met die schoolband speelden we Be Careful With That X, Eugene van Pink Floyd en Editions of You van Roxy Music en dat soort dingen. Dus ik hoef ook niet heel veel te zingen, want er waren heel veel goede gitaristen. Rob van Hintem zat erbij en Klaas Schippers, die later naar Amsterdam is gegaan. En, Zit in Lul, toch? nee, dat is de andere Klaas Schippers. Er zijn een heleboel Klaas Schippers en dan moet je niet door elkaar halen. Nee, dat dokter is no Lul. Ja. Een oren Klaas Schippers. wel. Ja, die is ook DJ en vormgever in een bekende danceclub waar ik de naam even van kwijt ben in Amsterdam geworden. En heeft daar zijn toekomst gevonden. Oké, ja.
Nee, die was ook bij de gitarist en zo, alleen hij kwam uit Harde Grijp. Oké, Ja. grappig. Ja. De wenners thuis, krijg je een pick-up, dan Ja. sparren ze wat geld, en dan krijg je een plaatkeepje, en op een gegeven moment kom je op festivals te lonen. Moest dan geen muzikant worden, maar Striptekenaar. striptekenaar. Is dat de droom West, lange Ja. tijd? Nou, ja. In ieder geval, tekenen was wel mijn ding, zeg maar. En, Hoe vier best daarin gingen, tenminste om te proberen om, ik zeg mijn eigen stripboek of wat oors. nou, ik heb in de tijd losse stripjes getekend voor een Partij van de Arbeid weekblad, wat toen nog, De Nijen heette dat. Ja. En die kwam in de jaren 80, eind jaren 80 uit. Ja, daar heb ik een tijd lang een stripje voor getekend, zeg maar. Dus dat. En ik heb ook jaren 80 kwam ik bij de Stichting de Ooievaar terecht. En daar ben ik gewoon een postermaker geworden. Wie is Stichting Ooievaar de eerste organisatie West qua muziek, het eerste verdienen haast, hè, of net? Ja. Hoe de organisatorische kant even, om het zo maar zo te drukken. Ja, in het begin was ik daar postermaker en later ook secretaris en lid van het programmateam. En die is alles, of net? Nee, want er was een hele grote groep mensen die samen vooral alles deden. Het mooie van de Ooievaar vond ik, tenminste, was niet zozeer dat daar nou één iemand de bakens uitzet, maar dat het een hele grote club mensen was waar allemaal verschillende mensen vanuit hun verschillende muzikale voorkeur proberen, zeg maar, gezamenlijk een programma te maken. En dat was dan gewoon een heidens karwei natuurlijk. Want als je daar gewoon met 14 verschillende mensen met verschillende muzikale opvattingen zit. De een wil dit, de ander wil dat. En de ene wil commercieel en de ander wil underground. En weer iemand wil Amerikaanse roots. En weer de andere iemand wil experimentele lawaai. En dan weer iemand wil punk. En de andere iemand wil country. Ja, dat was natuurlijk een echt... Maar dat was wel, vond ik, vooral het mooie. Uit die hele club mensen kwam dan gezamenlijk toch een soort heel gevarieerd programma tevoorschijn. En omdat de Ooievaar gedwongen was, omdat er geen zaal in de stad was op dat moment, op allerlei verschillende plaatsen hun ding te doen, kon dat ook heel goed. Ali Farkatoure, die was in de kanselarij in een hele mooie ruimte, weet ik nog wel. En luide punkachtige en metalachtige dingen in de Mukkers en in de Brouwershoek. En zo had alles zijn eigen plek wel. En het hele programma bestond, wat deden we dan met z'n allen? Iets van 24 concerten in het jaar. Nou, dat ging de hele stad door. Van de Bouwhof tot Theater aan het Water, Zaal Schaaf. Ja. Hoe grappig hoe de historium dan uiteindelijk toch weer herhaald. Ja. Ik herken in Asterix daar heel veel van. Asterix en de Ooievaar zijn dezelfde soort clubs eigenlijk in verschillende jaren. Nou, ik zoekende, ze hadden heel vers podium weer voelen, tijdelijk, maar dat maakt ook alleen nog met corona. Ja. Maar we dat ik maar afwachten. Maar het ligt er heel bot op, hè? Ja, ook qua spirit, zeg maar, qua wat het is. Maar een beetje alternatieve kant zie ik hier. Vooral de alternatieve kant. Ja, en dat was bij de Ooievaar niet per definitie zo. Want die deden ook Herman Brood en John Hyatt. En concerten in de Frieslandhal. En net zo goed. Maar daar zaten met een hele leuke club mensen. Mensen als Pascal Plantinga, Sietse van Essen, André Moerman en zo. Nou, dat vond ik echt hartstikke interessante lui. En met een fantastische muzieksmaak. Ja. Dus met z'n allen hadden wij ook wel een beetje een belang om zoveel mogelijk spannende dingen naar de stad te halen. En dat maakt het ook wel leuk. En dat is ook een beetje de spirit zoals de Asterix die natuurlijk op dit moment ook heeft. Ja, en vooral het ziekje, nee, podia. En, ja. Maar vooral ook, kijk, we hadden het best wel veel makkelijker dan Asterix, omdat in die tijd natuurlijk gewoon buitenlandse tours gewoon naar Nederland kwamen. Want Nederland had een clubcircuit en daar kon je als buitenlandse act gewoon fantastisch spelen. Nu heeft Amerika en Engeland zelf hebben ook van die formaten van clubs. In Amerika speelde je vroeger of in een hele kleine kroeg voor 20 man. Of je stond meteen in een stadion, daartussen was niks.
Maar Nederland had een clubcircuit met zalen van 500 of 1000. En daar kon je, als buitenlandse act was het natuurlijk fantastisch om daar te spelen. Ja. Dus iedereen toerde naar Europa en iedereen toerde ook zeker 3, 4, 5, 6 data in Nederland. Nou ja, en als wij dan met de UEFA mazzel hadden, dan vielen we daar een keer tussen. Ja, we hadden met My Bloody Valentine in de Brouwershoek gehad. Nou, dus 175 man erin gepropt in dat bovenzaaltje. Zweten erop van de muren. Het was echt gigantisch. Maar fantastisch optreden. Een van de mooie dingen uit die tijd vond ik ook wel. Maar ook dingen als Ween en de Cardiacs. En allemaal spannende muziek die mij heel erg aanspreekt. Ik wil bands en acts die letter wel behoorlijk internationaal. Het vind ik geen hitparade bands. Nee. Maar wel een My Bloody Valentine was gewoon een grote band. Dan, dat is ook een grote naam. Ja. Wanneer begon dat voor vond jou ik dat niet zo spannend. Nee. Wanneer begon dat voor jou dat naar concerten ging en uiteindelijk toch in een zwitterige Brouwershoek te lonen komen met de totale vage band die compleet door de kant jagen, bij wijze van spreken met de gekke gitaarloeden? Ja, dat begon al in 71. Want Sjoerd Capeers organiseerde toen het Powwow Festival. En daar stonden al acts als Kevin Ayers en The Whole Moon en dat soort vage... Maar wie je dat in de eerste stap eigenlijk een beetje als publiek dan? Dat vond ik echt fantastisch. Ja, vond ik echt fantastisch. Er ging een wereld voor mij open als het ware. Die Powwows, dat was het wel. En wij hadden toen die platen bij trouwens. En hoe ontdekte toen die platen? De gangs dan zat een prototype naar de Putta en gewoon al die LP's. Robert van Zijen had een heleboel singeltjes voor 1 gulden. Nou, dan bespaarde ik weer een stuk koek bij de bakker en dan had je weer een singeltje. Dus maar ook wel op andere Maar plekken. muziek, hoe die is dat? Order toen alweer? Radio luisteren. Welke stations? Programma's op Hilversum 3 toen? Hilversum 3 heette dat, ja. Maar zie je ook van Caroline naar Radio Luxemburg of niet? Soms, maar de ontvangst was dan niet altijd geweldig. Dus, Ja, het beeld altijd moeilijk, hè? Nou ja, alles was in die tijd niet, behalve Hilversum 3 en de reguliere zenders, die piratenzenders, die kon je maar, die kon je wel krijgen. Nee, maar omdat die smaak er wel redelijk alternatief is. En ja, die kon je daar ook niks mee, want die draaiden ook gewoon hits, zeg maar. Ja. Nee, het was gewoon graven en inderdaad muziekbladen. Ja. Maar wie Wobbe en de Put toch wel een beetje de gateway naar de wereld of net vandaag? Ja, aanvankelijk wel, maar later zeker niet. Want we hadden natuurlijk ook wel een beetje een opbollige kant. En ik was dolblij dat toen later platenzaken als Disc en Sound and Vision kwamen. Omdat die wel een stap verder gingen, hè? Ja, dat zat meer in een hoek van wat ik zelf ook leuk vond. En daarvoor ging ik gewoon naar Amsterdam en kocht ik platen bij RAF en bij No Fun en dat soort zaakjes. Ja. Oké. Ja. Ja, prachtig. Of ik bestelde ze gewoon en dan kwamen ze over de post. Ja, dat kon toen ook al. Ja, mooi hoor. Ja. Dus jouw kanaal van No, is dat Spotify en streamen of doe ik ze nog steeds in de plank? Ik koop nog steeds vinylplaten als het even kan. Had je een grote collectie? Nou, nee, want ik gooi ook weer. Ik woon niet in een groot huis. Dus als ik. Had je die platen voor dingen? Ik doe dan wel weer platen weg als ik dat. Ja, op een gegeven moment ga ik er weer door en dan denk ik van nou. Het is wel gebeurd, dus dat hoef ik niet weer te horen, dus dan gaat dat weg. Er bestaat zo'n verzamelmonster van, ik maak zo in ieder geval qua vinyl. Niet verzamelen om verzamelen, wel leuke dingen kopen, dat. Weet je, maar niet ik ben geen collector of zo. Nee. Alsjeblieft ook niet, want het kost een vermogen. Ja, het is een hobby. Als je dat wil. Ja, nee. Nee, want ik heb ook nog het huis vol strips en gewoon boeken en films. Dus ja. We gaan naar muziek vandaag. Woven Hand en White Bird is de titel van het nummer. Ja. Heel ik is er net. Praat mij bij graag. Frontman David Eugene Edwards zat daarvoor in 16 Horsepower. Die ken ooit een band die de OFA in Romein ook heeft. Dat dacht ik al, dat ze naar Friesland West binnen. Ja, stond daar, zeg maar. Daar vond ik geen zak aan, moet ik je even vertellen. Nee, dus het is ook heel lang van mijn radar geweest.
Maar op een gegeven moment toen hoorde ik hem, en dan dacht ik niet, goh, wat is dit? En dat bleek hij te wezen met zijn nieuwe band, Woven Hand. En het is wat donker, het is super intens, maar dat is hij altijd al bij alles wat hij doet. En die combinatie, dat sprak mij wel aan. En dan niet solo, want hij heeft solo hier ook wel met Explore the North gespeeld. En dan is het heel maar. Dus dat vond ik ook bijzonder irritant, want ik stond natuurlijk vooraan daar. En op een gegeven moment kijk je dan in Salenschaaf achter je. En dan staan er maar 30 man. Ja. En dan voel je eigenlijk een soort plaatsvervangende schaamte van... God, wat zijn we hier voor minkukels dat we hier niet... hè? Want ik had in Hedon speelde die met band, heb ik een paar keer gezien. Volle bak. En geweldig. Ja, en dan is Salenschaaf, kijk wat de grut hè? Dan ja, want dat hadden we met de OEVAR ook wel. Dan hebben we ook wel dingen in Schaaf gedaan. En als je dan gewoon 100 man had, dan was het kantje boordje, zeg maar. Maar eigenlijk was 300 man nodig om daar een beetje leuk iets van te maken. Ja, was dit een plukje publiek van dat podium. En wat krijgt dan de hege is. En de zaal is, kijk wat de breedte, denk ik dan. Ja, precies ook. Ja, John Hyatt in de tijd 900 man en zo. Ja, dat is prima, weet je wel. Dan iedereen denkt van, goh, wat is druk en fantastisch en mooi. En hoewel het geluid bij Schaaf altijd wel een probleem is geweest. Daar weet je alles van natuurlijk. Ingewikkelde zaal, ja. Ingewikkelde zaal, van ook met die galmende onder het podium waar ze dan hun stoel hadden staan. Hebben ze later vol zand gegooid en toen werd het een stuk beter. Maar dat was eerst gewoon een grote galmbak. Ja, ik ben als metalliefhebber ben ik echt bij Motorhead na 20 minuten een beetje uitgegaan. Ik vond net de hutje, omdat Motorhead natuurlijk werd te lood weer. 120 dB is maar dat wie gewend, geraad klinkt. Maar dat in combinatie met Salenschaaf, zelfs met mijn kapotte eren. Boardrock was een stuk aangenamer. Nou ja, dat is in de vrije... daarom akoestisch jongen. En dan ging ik wel heel deer, maar ik denk, nou ja, dit is nog gewenst. Maar Motorhead wie uitrandje. Dat had ik 20 minuten volhouden bij Kruidron. Ja. Good old Lemmy. Goed, we draaien even een nummer van die. Woven Hand en White Bird. Of you, they are a gift. The smell of you on the wind's due shift. Behind a chosen curtain, I'm set adrift. The talk of you still on my lips. Come from another place in my chest, yes. Golden brown and wooden burrow, till we have faces in this world. And if I hear and do not do, how can I look after you?
each of you are here, I hear. Oh yes, and so are you, in an always way. Bound a woven hand to stay. Every white bird at the top of your voice. This day's dear, watch me run. She never grows, faint in the tribe. Just distant and blurred to my swing eyes. Every white bird at the top of your voice. This day's dead, watch them run. She never grows, faint in the tribe. Distant and blurred to my swing eye. My swing Woven Hand en White Birds. Muziek van Sjouk en Auto. In ieder geval toch helemaal vregen. Ja, van mij wordt maar waar. Ja, dat is zo'n meidje wel natuurlijk. Ja, absoluut, dit soort dingen. Jongen. Ja. Begin jaren 90, wist ja, hoe het nemen was, maar het zelf werd de directeur, CEO of weet ik veel, aanvoerder. Nee. Banenpoler. Banenpoler. Met behoud van uitkering. Mooi ook. Ja. van Friesland Pop. Ja. Ik moest heel erg aan mijn vrouw vragen, gaan we dit wel doen? Ja, waarom? Nou, omdat ik was natuurlijk een beetje vrij gevochten aan leven en we konden alles doen wat we wouden. Wat die is toen eigenlijk op dat moment? Nou ja, niks. Niks. Ik had een uitkering en dus zo af en toe. Dan had je een poster voor de ooievaar en dat soort dingen. Maar dat was het, zeg maar. En dan ging ik naar een concert en het leven was mooi. Ja, dat was... en toen was de Friesland Pop vroeg het bestuur van want zij hadden mij eerst gevraagd omdat ze zeiden van, je maakt mooie posters voor de ooievaar, wil je onze singlehoesjes ook niet ontwerpen? Want dat kun je al. Nou, mooi. En dus ik denk, nou best, wil ik wel doen. En zo. Maar op een gegeven moment, toen in 92 vroegen ze van, we hebben iemand nodig om op kantoor. We willen iemand op, Friesland Pop had helemaal geen kantoor. Dus, het bestond niet. Het was gewoon een soort schoenendoos met inhoud. Want jullie zitten tussen naast de popacademie, hè? Ja, daar zitten we nu. Ja. Dus ik moest heel erg nadenken of ik dat wel wou op kantoor zitten. Dat is wel net al even wat anders dan... hè? Dus, maar goed, ik ben dat gaan doen als banenpoler met behoud van uitkering. En in het begin was toen ik kwam, was zeg maar, subsidie was 15.000 gulden. Ja. En dat was ook de omzet, zeg maar. Nou, als boerenzoon denk je dan al gauw van, kunnen we daar niet wat meer mee doen? Ja. Dus, dat is toen door de jaren zo gegroeid. En niet alleen door mij hoor, want altijd een goed bestuur erbij gehad. Maar door de jaren heen ben ik gewoon meegegroeid met de organisatie. Dus op een gegeven moment moest ik ook op computercursus en managementcursus. Want ja, ik kreeg op een gegeven moment na 5 jaar... ging het zo goed dat de provincie zei van moet dat niet eens een vaste baan worden van diegene die daar werkt. Want dat gaat zo goed. Prima. Maar goed, toen kwamen we nieuwe banenpolen en stagiaires en zo. Dan moet je mensen nasturen. Nou ja, dat was natuurlijk niet iets wat ik kon. Nee. Dus dat moest ik echt gewoon op managementcursus, communicatiecursus en al dat soort dingen. Dat heeft mij wel weer... ik ontwikkelde mij gewoon een soort parallel met de organisatie mee. Dus dat was wel super mooi. Ja, want die tussen ben we haast 30 jaar verder. Ja. Ik geloof officieel 92 weer, dus de belangst. Ja, 92, 1 oktober. Ik weet het nog goed. Ja. Ik begon op mijn eerste dag, mocht ik een vergadering voorzitten van alle podia in Friesland.
Gezellig. Meteen in de diepe gegooid. Dankjewel bestuur, dacht ik nog. Ik heb het idee dat de zaal onderling wel een stuk beter worden is intussen, toch? Of niet? Ja, nee, want Friesland Pop was toen ook een soort club, zeg maar, waar van al die jongerencentra en plekken samen. En iedereen zat daar gewoon aan te trekken om eruit te halen, iets voor zichzelf eruit te halen. En pas daarna is er gewoon gekozen om daar ook een soort werkgroepenstructuur van te maken met projecten. En we hebben toen de kleine prijs van het bolwerk overgenomen. We zijn een blad begonnen, een Freeze Magazine. Workshops gaan doen, allerlei verschillende projecten gaan doen met verschillende projectgroepen erop. En dat heeft natuurlijk heel goed gewerkt. Wie dat eigenlijk voor die idee bij die oortreden van omdat er van te Dat maken? was niet direct mijn idee, nee, maar dat is in gezamenlijkheid ontstaan. Maar met welke motivatie bist er onbegonnen eigenlijk? Wat woest? Bij Friesland Pop? Ja. Nou ja, mijn idee was om nou ja, iets wat je toch wel hebt, is het mooie. En ik heb mezelf altijd gewoon heel dienstbaar gevoeld. Op een manier. Ik hoef niet voorop te staan. Ik hoef niet voor de microfoon. Ik zit nou wel bij de microfoon, maar vooruit. Dit was onder dwang, dus ik er maar even bij. Er zit een meneer met een jacht weer achter Sjouk. Ja. Nee, maar qua muziek, wat voor ambities hier is maar... Wat woest mij Friesland Pop? Wat voor concreet idee hier erbij? Of juist helemaal niet? Nee, dat was nog redelijk blanco. Omdat toen ik bij Friesland Pop kwam, de activiteiten nog relatief beperkt waren. Dus je kon heel veel initiatieven En financieel kon er net volle dus. Dus ja, nee, maar goed. Toen, ik weet nog goed dat toen de kleine prijsovername van het bolwerk, was dat dat werkte aanvankelijk als een garantiesubsidie van Friesland Pop voor het bolwerk, voor het organiseren van de kleine prijs. Nou ja, je snapt wel, die garantiesubsidie ging natuurlijk ieder jaar op. Ja. Dat was dan. Dus toen heb ik weet nog goed, een gesprek gehad. Ik ben naar Frank van den Berg gegaan en Frank van den Berg gezegd, was de toenmalige programmeur, die is naar Spanje geëmigreerd later. En Frank, jij vindt het internationaal programma voor je podium natuurlijk vele malen interessanter dan die hele kleine prijs. Zullen we dat bij Friesland Pop maar niet gewoon overnemen? Dan heb jij daar geen last meer van. Nee. Nou ja, zei hij, prima, gaan we doen. Dus toen de kleine prijs de volgende keer georganiseerd werd, kwam ik weer bij me. Ik zei van, Frank, wil je ook een voorronde en een finale van de kleine prijs inkopen? Inkopen, zei je, moet ik daar daarvoor betalen? Ik zei, ja, want het is een product, het is geld waard, dus het trekt zoveel bezoekers, dus hey. Oh, ja, nou. Dus toen, en zo ben ik al die podia langs gegaan. Op een gegeven moment leverde de kleine prijs, in plaats dat de 3000 gulden sowieso weg was, leverde het gewoon geld op. Best bij horen, ik word een handelsman dus. Nou ja, dat niet per se, maar soms wel. Ja, soms wel. Maar noodgedwongen en toen, dus? Noodgedwongen, want het budget was ook bij Friesland Pop natuurlijk heel beperkt. Dus vandaar ook dat we dat blad begonnen. Nou, daar hadden we adverteerders in en sponsors die drukten. En dus dat kon ook een beetje zo uit, weet je wel. Nou, ik denk toch dat het boerengedeelte in mij toch is. Want dat had ik thuis wel gezien. Ik denk, wat ik ook ga doen, zeg maar. Boerderij overnemen, dat ga ik niet doen. Nooit een optie geweest? Nee, dat is wel een optie geweest, maar ik weet wel. En mijn broer en zus ook niet trouwens. Wie is bij hem treien dus? Ja, we waren met z'n drieën dus. En wij hadden... Kijk, hoe gaat het met boeren? Het ene jaar heb je een goed jaar en dan verdien je hartstikke goed. De volgende 2 jaar verlies je. Nou, dat gaat met zulke pieken en dalen op en neer, terwijl je er keihard voor moet liggen. Ja, ik denk wel, ja, dat moet toch wel een makkelijkere manier wezen om door het leven te gaan als dat. Ja, we gaan aan Friesland Pop even horen. Is die boerenpleet er nog? Is alles er nog? Ja, die staat er nog, zeker. Al je roernaam ter oren? Ja, daar wonen nu andere mensen. Die houden paarden of zo, weet ik veel. Ja, dus prima. Ja. Straks even over de tijd en de muziek en dat wereldje. Ja. Maar eerst even naar een prachtig hoogtepunt. Tenminste, ik had persoonlijk een hoogtepunt mij maken. Maar ik weet niet hoe dat voor jou je als organisator het Frozen Land Festival. Ja. Ik zie als woordtrokker, weet ik hoe leuk het is. Ja. Maar ook hoe ingewikkeld en moeilijk en zwier het is om een festivaldel te zetten. Jongen, ja. Je wil een hele verhaal over vertellen. Ja, kan ik me voorstellen, ja. Hoe kwam je hem op Frozen Land? Wat wie de al hierin? De provincie kwam bij ons. Het was 500-jarig bestaan van de provincie. En aanvankelijk wouden ze een of ander beeld op een zeedijk neerzetten. Maar dat is toen niet voor gekozen, want ze wouden ook iets voor jongeren. Nou, toen zijn ze van, er was een
een bedrag. En kunnen jullie daar bijvoorbeeld niet een festival voor organiseren? Nou ja, het eerste wat we zeiden was van, als we dat bedrag nou door 10 slaan, kunnen we dan niet gewoon 10 jaar lang een festival organiseren? Want Weer wel een mooi bedrag dus. dat was een serieus bedrag. Maar dat kon niet, want het moest besteed worden aan Friesland 500 en daar zat het op en dat was het. Dus ik weet nog goed dat ik met Ivan Pel, de toenmalige programmeur van de Harmonie, die we gevraagd hadden. En we hadden natuurlijk ook expertise vanuit Wardrog gevraagd, Jaring de Groot ingevraagd. Dus wij met z'n drieën waren zo'n beetje zeg maar, de driekoppige crew die een en ander aan moest sturen. Dus ik met Ivan naar Willem Venema en Mojo in Delft. Die was door zijn rug gegaan, dus we moesten naar hem. Hij zat thuis, dus wij naar hem thuis. Zeg maar, bij hem, Willem Venema thuis aan de thee. En, dan wil ik nog in Team of Zoom of wat dan ook. Nee, dat was er niet. En de computers waren amper in gebruik. Dus wij daarheen en zei Willem Venema, ja. Nou ja, wat weer? Nou ja, zei Willem, ja, dan moet er wel geld bij. Want als je 5000 man wil hebben, hij zei van de eerste editie van Lowlands, herinner ik mij nog goed, en hadden ook 5000 bezoekers. En dat kostte 1,1 miljoen. Ja, en, serieus geld. Ja, serieus geld. Nou, ja, zoveel geld was er natuurlijk ook weer niet. Maar ja, de provincie vond wel dat er gewoon 5000 man moesten komen. Nou ja, en dus grote naam. En dus grote namen, ja, want die hadden we in eerste instantie er niet bij staan. En we hadden Mojo wel gebeld. En ondanks het goede gesprek met Willem Venema zei Mojo van, ja, wat is dat? Frozenland, nooit van gehoord. Dus eerst maar dat ken ik net. Eerst maar zien en dan geloven. We vertrouwen dat niet. Nee. Dus en toen had ik goed contact met Rob Berends van Paperclip Agency. En toen hebben we gewoon 3/4 van de hele stal van Paperclip zeg maar, op het programma gegooid. Wat voor bands had het dan? Huh? Wat voor acts had het dan? Lydia Lunch, Bark Market, de Cardiacs. Allemaal superleuke bands gewoon allemaal. Dus voor mij was dat ideaal. Want ja, ik dacht van, leuk zo'n Frozenland Festival. Maar ja, straks staat er, met wijze van spreken, Corrie Konings of weet ik veel wat. Ik wil er zelf ook wel wat aan vinden. Dat is me trouwens later nog aardig opgebroken. Want uiteindelijk heb ik van het hele programma geen zak gezien, omdat ik gewoon keihard aan het werk moest. Nee, dat hier Jaring de Groot wil vertellen in. Nou, maar het valt voor een verhaal haast. Leuk. Ik weet nog goed dat ik op een gegeven moment nog een minuutje de Cardiacs gezien. Ik heb nog 10 minuten Equator gezien, een digital hardcore band uit Berlijn, waar ik toen ook groot fan van was. En 10 seconden Lydia Lunch gehoord, omdat ik achter de tent langs liep. Nou, dat was het. Ja, was het allemaal werk. Ja, maar uiteindelijk hadden we ook grote namen staan. Run DMC, kom op. Wereld van dus dat kwam ook doordat de provincie zei van, nou ja, dus toen zeiden wij van, ja, nou goed, dan betekent dat die begroting ook omhoog moet. Ja. Dus die moest dan ook naar, nou ja, wat Willem zei, uiteindelijk 1 miljoen. Dat is het ook geworden, zeg maar, uiteindelijk. En zo kwamen we gewoon de grote namen dus. En zo er zijn de Posies en de Run DMC en de Levelers. Ja. Dat is allemaal later toegevoegd aan het programma. Ja. Nou ja, al met al waren er iets van 6400 bezoekers. Dus prima voor wat het was natuurlijk. Maar ja, en we waren, het mooie was wel, we waren ook toen al, omdat wij bij Frozenland ook aan het pionieren waren. Want wij vonden dat we tegelijk een danceprogramma moesten doen. En tegelijk bandjeprogramma. Dus dan stond ook Paul Elstak, DJ Roughneck en Gizmo en al die hardcore dudes stonden daar ook, zeg maar. En bands als Equator en Shizuo, dat zwom daar wat tussenin. Dus we proberen daar dan ook een soort van geheel van te maken. Maar ja, en mensen zeggen, ja, dat moet je niet doen, want dat wordt grote knokkerij en dat wil niet en zo. Want dus DJ Dano was het jaar daarvoor op Lowlands nog met modder van het podium gegooid door het publiek. Dus nou ja, we knepen hem wel een beetje, maar uiteindelijk was daar helemaal niks aan de hand natuurlijk. Want ja, wat is het hier, Friesland? Ik bedoel, kom op, iedereen kent iedereen. We gaan niet moeilijk doen met elkaar. It's a small world. Dus het was één groot feest wat dat dan gaat.
En de jongens van ID&T die waren er ook, zeg maar. En die waren zelf ook maar met nieuwe concepten bezig. Dus wij waren druk met hun in gesprek. Zo van of zij het concept ook niet over wilden nemen. En het gewoon in de toekomst door wilden zetten. Ja, daar waren ze wel voor. En dat was gewoon heel ver. Eigenlijk was dat al zo goed als rond, zeg maar. Totdat er bij ID&T intern ineens het hele middelmanagement werd ontslagen. En dus ook onze contacten en de mensen die deze plannen mee op tafel hadden. En dus was het weg. Wegplannen. Ja. Wegplannen. En toen hadden wij ook geen follow-up zo snel meer om een volgend jaar een andere partij te vinden die daar iets mee kon. Dus toen bleef het bij een eenmalig ding. Maar wel een mooi ding, maar wel echt de zwaarste 3 dagen van mijn leven, zeg maar. Ik dacht, tot dat moment dacht ik van, nou, ik kan alles wel. En je kunt gewoon dag en nachten door, geen probleem. En dat kan ik allemaal wel aan. Maar toen daar ben ik echt gewoon even een stevige paar dagen helemaal kapot van geweest. Een goede les geweest. Ja. Ik ben erachter gekomen tot hoe ver ik kon gaan. Ja. Tot hier en niet verder. Ja, nee, zoiets. Toch een hoogtepunt, hoe zwier het misschien ook weer, was mij makkerhast. Ja, nou ja, op zich wel. Aan de andere kant, zeg maar, wat mij bij Friesland Pop het meeste voldoening heeft gegeven, is dat zei ik net ook al een beetje zo, achter de schermen dienstbaar mee kunt helpen om de mogelijkheden voor Friese artiesten om zich verder te ontwikkelen en om vaker te spelen, zeg maar, om dat mee vooruit te helpen. Dat heeft mij door al die jaren heen het beste gevoel gegeven. En dat loopt natuurlijk een beetje ook parallel natuurlijk met mijn sport, met atletiek, zeg maar. En ik kom daar nu ook achter dat het gewoon ook heel erg leuk is om kids mee te trainen. En dat idee had ik eerst niet, maar dat komt dan later. Ja. Maar in de muziek, ja, dat is wel, zeg maar, de rol waarvan ik vind, van ten eerste is dat de rol waarvan ik vind dat Friesland Pop die moet hebben. Maar waar je ook, zeg maar, als persoon zelf de meeste bevrediging uit kunt halen. We praten straks verder over. We gaan eerst weer muziek draaien. Anna von Hauswolf. Wolf, ja. The Mysterious Vanishing of Electra. Wat is dit? Dit is een Zweedse dame die echt geweldige muziek maakt. Soms op hele grote kerkorgels. En soms ook met een bandje. Ik heb haar op Le Guessou in Utrecht gezien. Was echt een immens indrukwekkend optreden. Hij heeft echt een stem, daar val je stijl van achterover. Echt geweldig.
Lekker nummer. The Mysterious Vanishing of Electra. Anne van Hauswolf. Zeg ik het gewoon uitspreken, Sjouk. Doe maar. Sjouk, dan hebben we Friesland Pop. Want de haast 30 hier omspaand, om het zo maar eens uit te drukken. Ja. Ze zit natuurlijk altijd wel in de popwereld. Hè? Dus liedse podia, productvrijwilligerswerk. Ja. Bij provincie en gemeentes vaak sluitpost van de begrutting. We worden vaak klauwen en om het bij elkaar te krijgen. Ja. Vaak meer ambities dan dat je hield had. Ja, absoluut. Hoe hast u dat ervaren? Wie het altijd een leuke uitdaging om het maar eens even zwart-wit te zitten? Of hast eigenlijk wel eens, wist er wel eens clear mee? Dat het altijd van 4 komen moest? Ja, nou nee. Ik heb deze baan altijd ervaren als een soort lot uit de loterij. Waarbij ik gewoon een soort werk kan doen wat ik echt super leuk vond. En waar je echt geweldige leuke mensen tegenkomt. En waar je ook weer inspirerende nieuwe muziek hoort. En dat houdt je ook jezelf ook weer fris, zeg maar. En dat vind ik het mooie, zo'n soort wisselwerking. En uiteraard probeer je samen met gemeenten, andere overheden, provincie vooral, want Friesland Pop is natuurlijk een provinciale instelling. En met de ambtenaren daar en gedeputeerden en probeer je zeg maar een zo goed mogelijke invulling van die talentontwikkeling in Friesland op poten te krijgen. Hast die altijd steun vielt voor de provincie? Heel vaak wel, ja. Zeg maar. Uiteraard was het voor ons natuurlijk een rare gewaarwording dat vorig jaar ineens anders was. Als een klap bij in ieder geval een soort heldere hemel, om het maar cliché maar eens te broeken. Ja. Kwam er ineens de mededeling van, het is nu gebeurd met Friesland Pop, hè? Zoals die dat keuren. Nou ja, daar kwam het op dalen eigenlijk. Daar kwam het op neer. Ja, dat was niet, zo zijn ze het natuurlijk niet, want het was gewoon een adviescommissie die weliswaar Friesland Pop goed had beoordeeld, maar we vielen net onder de streep. Dus, En dus gaan we sterker eruit? Ja. Op papier? Op papier wel. Als plan? Ja. Bist de bord van schrokken? Ja, want ik was dat niet gewend. Want ik was de provincie altijd als een hele betrouwbare partner gewend die juist heel erg meedacht, zeg maar. Ook met name uit de ambtenaren en de politiek heb ik eigenlijk de eerste 25 jaar nauwelijks gezien, omdat er gewoon een hele brede support was voor wat wij deden. Ik weet nog goed dat ik bij Jan Wietske de Vries wel op kantoor kwam en dan zei van, nou, wat heb je hem nog nodig? Dat was een beetje plat gezegd. Maar positieve grondhouding, om het zo maar zo te drukken. Ja, maar daar kon je natuurlijk heel veel kanten mee op. En dan wist ik niks te bedenken. Dus dan ging het gewoon in principe hetzelfde pakket wat we hadden. Maar in die zin voelde je je ongelooflijk gesteund, zeg maar. En waarderen dus. Ja. Ja, en dat was natuurlijk wel weg na dat advies van die commissie. Ja. Maar goed, dat blijkt ook wel dat dat een soort glitch in de besluitvormprocedure van de provincie zelf is geweest. En het nu gelukkig ook zeg maar wel weer
goed rechtgebreid hebben. Ja. Maar daarvoor moesten we wel langs de politiek. Maar Om dit is het provinciale staten, zeg maar. een beetje procedurele uitglij. Ja, nou ja, Hoe goed, wil het is een beetje raar om ondersteunende instanties te vergelijken met mensen die hoogwaardige kunst maken, om het maar zo te zeggen. Die echt artistiek in de top bezig zijn, terwijl wij een brede sportclub zijn die juist zoveel mogelijk aan de basis, zeg maar, mensen verder wil helpen. Ja, want je bent vooral voorwaarden scheppend, heb ik het idee, hè, als organisatie. Ja, faciliterend, ja. Ja, hè, Ja, dat. En natuurlijk doen wij ook dingen, zeg maar, voor mensen die verder willen. Hè. We hebben een supportregeling voor kleine podia en kleine festivals, ook in de kleinere plaatsen door de provincie. We hebben een supportregeling voor bands die naar het buitenland toeren willen. En acts, DJ's. Dus ook aan die bovenkant van de piramide doen wij ook. En wij zijn eigenlijk een soort muzikantenorganisatie, zeg maar, die op zoveel mogelijk plekken, zeg maar, de boel mee omhoog wil duwen. Ik dacht, want natuurlijk denk je, wat je weet dat je met Sjouk en auto praat, begin je denk wat wordt hard. Ik dacht, het hier gelukkig net gebeurd, dus ik er maar even bij. Ja. Heel bizar van die eindige ken, hè? Een ier van in pensionering. Ja, Hier Friesland Pop. Op Ja. papier even net meer bestaan kennen, ja. omdat de subsidie waarom lutsen weer. En toen hier misschien als keer met matten in een corona hier dat die hele muziekwereld plot leidt. ja, ook nog eens een Weer keer. een Ja. absurd einde, Ja. zo dat wijze kennen. Ja, Hè? Dacht ik van de week. Ja, Ik denk, echt hè? heel absurd. Heel Ja. absurd, ja. Een soort rare nachtmerrie, of net? Ja, dat wel. Je hebt er wel eens nachten van wakker lijkt. Dat zal ik Ik je kan wel me vertellen. voorstellen. Ja. Want die muziekwereld leidt echt helemaal plot. Hè? Ja, dat is echt... wij doen met Friesland Pop nog wel wat dingen die we online doen kennen. Maar de dynamiek internet, hè? Nee, precies. Want normaal werk je samen met de podia en de festivals en doe je daar talent stages en weet ik veel wat en zo. Maar we zijn alweer bezig met Tallships in juni, komende juni in Harlingen, om daar ook weer 2 podia te vullen 2 dagen lang. En met allemaal weer nieuw talent. Dus er zijn echt inderdaad ook partners in het veld waar je heel veel mee kunt, zeg maar. En als dat dan door de omstandigheden niet wil, omdat het hele live gebeuren plat ligt, ja, dat is natuurlijk frustrerend, want dat is precies waar het om draait. Ja. Ik kan me voorstellen dat heel veel muzikanten in deze periode wel met nieuw werk bezig zijn en nieuwe dingen aan het maken zijn. Maar ja, op een gegeven moment weer die ook wel weer eens op een podium laten zien en horen. Ja, en die dynamiek is er net. Hè? De Nee. Mexico muzikant, er is net naar een festival of een tour of weet ik wat, naar een presentatie zelf starten werkje. Want die kennen het houden worden. Nee, ik dacht echt dat we, ja, het is een beetje foute symboliek misschien, maar ik denk, er begint me niks en hier is de haast eindigen me niks. Ja, nee, maar dat is natuurlijk het leven zelf ook. Je wordt geboren en je gaat dood. Ik bedoel, daartussen gebeurt het. Ja, maar dat hier werkt ik in dus. Ja, Sjouk en ja. auto zet Friesland Pop op een kaart en Nou, doe hier is haast het jacht door die in dus. Ja. En de door besloot en dit is de kaai. Ik heb het niet alleen op elkaar gezet. Nee, hè? dat snap ik. Maar even, hè, want Ja? het is wat foute symboliek, maar Ja. dat gaat gelukkig toch weer oors. Maar ja, we zitten Ja. wel in die corona shit, om het zo maar zo te drukken. Ja, nee, maar er zijn nu ook weer nieuwe ambtenaren bij de provincie en zo. En daar is het contact ook al wel weer heel goed mee. En je krijgt ook wel mee dat dat ook niet is wat zij zelf willen, zeg maar. Het is ook, de provincie wil zelf ook heel graag, zeg maar, dat er een gezond klimaat blijft. En als je de boeien, zeg maar, onder de top wegslaat, dan heb je na een jaar die top ook niet meer. Nee. Iedereen snapt wel dat gewoon uit de onderkant, uit een brede onderkant, dat daar ook de nieuwe toptalenten vandaan moeten komen. Ja. En als je dat wegmaait, ja, dan komen die ook niet. Nee. En dan moet je ze van buiten invliegen, maar wie wil dat? Ik bedoel, dat doe je niet. Dus dat kwartje is denk ik wel gevallen. Wordt binnenkort ook een rapport gepresenteerd naar het onderzoek, een onderzoek naar de infrastructuur van de Friese popcultuur, waar de provincie ook om gevraagd had. Dus dat is nou al klaar. Dus, en daar komen ook wel wat interessante dingen weer uit naar voren, waar zowel de provincie als Friesland Pop ook wel weer verder mee kan. Wat leest achter? Ik hoop een club van enthousiaste mensen die gewoon dit lekker voort gaan doen. Wat mijn perspectief is. Ja, en er natuurlijk om zoveel tijd wel weer eens een nieuwe draai aan geven, want dat moet sowieso. Het ene tijdbestek vraagt gewoon wat anders dan het andere, zo simpel is het. Dat je nu met een kleine prijs van Friesland, zeg maar,
alleen de hele markt bedient, om het maar zo te zeggen. Ik vind markt een beetje een raar woord, maar om het met de hele doelgroep serie bedient, dat is natuurlijk niet meer zo. Dus, maar dat fluctueert ook. En we hebben nu een DJ-contest en we hebben een hip-hop contest. En wat we zoeken is natuurlijk ook weer links waar die acts dan weer verder mee komen. Dus verbinding met de Grote Prijs van Nederland, met een landelijke organisatie als Popsport. Nou, met allemaal andere partijen en ook festivals waar je misschien talent stages weer kunt doen. Ook misschien wel buiten Friesland, als het hier niet wil, dan misschien wel op een andere plek. Dus zo probeer je toch zoveel mogelijk acts, zeg maar, support mee te geven om zich zowel aan de basis, maar ook al wat verderop weer te ontwikkelen. Je stond gewoon trainingen aan in atletiek. Want het is een fanatiek sport wat dat betreft. Er bent er maar een boekje bezig. Kun je daar al wat over vertellen of net? Ja, nee. Nou ja, dat kwam ook voort uit het boek van Robert Wielinga. Die vroeg mij of ik daar mee wilde helpen en een klein stukje beeldredactie wilde doen. En toen dacht ik van ja, het is een heel mooi boek geworden. Echt, maar document, hè? Maar wat mij betreft wel weer met de usual suspects. Dus ik dacht van, nou, wat zou het niet een mooie aanvulling zijn om dan ook een soort fotodocumentje te maken met al die acts die mij de afgelopen 30 jaar, zeg maar, zoveel plezier hebben bezorgd. En waar ik zelf heel erg van genoten heb. Niet dat ik van die grote namen niet genoten heb. Ik heb een enorme bewondering bijvoorbeeld voor een act als De Kast, die gewoon zelf, zeg maar, dat helemaal zelf uit de grond getrokken hebben. En dat kan ook alleen maar als boerenzoon natuurlijk. Maar ik bedoel, dat is een heel ander ding, zeg maar. Dat is respect. En dat is misschien niet hetzelfde als muzikaal genot of zo. Dus in die zin, en soms komt dat bij elkaar en soms loopt het uit elkaar. Prima. Maar de dingen die mij het muzikale genot hebben bezorgd, zijn niet de dingen die bij iedereen voor op de radar staan. En die je ook altijd in boeken kom je die niet tegen. Dus ik denk, nou, laat ik nou eens een boekje maken waarin je die wel tegenkomt. We gaan weer een cliffhanger, want we verklappen ergens in april, komt het uit? Ja. Het is verhuisd. Het is verhuisd, want het zou nu komen met de Friese Lenteweek, die nu 7 januari met de Friese Poppenwoord zou beginnen en dan een week later weer zou eindigen met optredens en van alles en nog wat. Met zo'n dingen van popfabrieken, producties en noem het maar op, zeg maar. En dat is nu door de maatregelen van nu kan dat niet. Dus hebben we dat opgeschoven naar 1 tot 8 april. Ook al omdat we 1 april sowieso samen met Neushoorn van plan zijn een nieuw festivaletje voor Friese acts te gaan doen. Dus dat sloot daar wel weer mooi bij aan. Dus dat is dat boekje, de release daarvan is ook opgeschoven. En dat jij hem dan in Noorderwien, welke bands en muzikanten sjouken in de holle had? Live het mooi mysterieus worden. Want als laatste het Freeze Festival. Ja, een van onze pijlers, zou ik bijna zeggen, die eigenlijk op dezelfde manier weggevallen is als ook Friesland Pop zelf afgelopen jaar dreigde om te vallen. Dus ook een commissie die dan oordeelt op artistiek niveau. En wederom ga je dan met je breedte sport de mist in. En daardoor is het uiteindelijk weggevallen. Maar het heeft ook echt jarenlang, zeg maar, een stip op de horizon ook geweest voor artiesten om naartoe te werken. En wat in deze tijd ook heel erg gemist wordt. Hè? Niemand kan meer echt optreden en zo. En dat is echt een grote ramp. En het is een omgekeerde situatie. Maar toen de situatie nog normaal was ook Freeze al toch voor heel veel Friese acts een ding om... daar kunnen we misschien wel staan. Dus kijken of we iets bijzonders konden bedenken. Want dat was dan ook het leuke. Mensen gaan zich dan ook inspannen om iets anders te doen dan anders. Dus ze komen dan ook met bijzondere producties en nieuwigheden en nieuw materiaal. Of grappige shows met gasten
gasten of whatever, zeg maar. Dus dat was altijd wat mij betreft een groot feest. Zonder dat ik daar nou ook veel van mee kreeg. Omdat je wederom achter de schermen natuurlijk aan het werk bent. Heel spietig dat er net meer is dus. Dat is super jammer. En zowel een neushoorn als wij voelen dat heel erg. Het is ook niet zo dat je op andere festivals nu heel veel Fries talent op de planken ziet. Dus even afgezien van oerrock of bergenpop of zo, waar dat wel zo is. En waar ook heel veel publiek op komt. In die zin ook super mooi. Maar puur de Fries-formule, zeg maar, om het maar zo te zeggen. Nou ja, niet dat we dat festival per se door willen zetten, maar we willen wel weer iets bedenken waardoor Friese acts weer meer mogelijkheden krijgen om gewoon weer eens een bijzonder dingetje te doen of zich te laten zien, zeg maar, op een planken. Komt een boekje uit, mijn mysterieuze inhoud. Gisteren lekker met de atletiek bezig, heel maai met pensioen. En als ik die zei, stoppen ze dus net helemaal met het organiseren van zaken. Maak ik het zo een beetje zitten? Of is het wel helemaal gebeurd? Dat weet ik niet. Als iemand mij voor iets leuks vraagt, dan wie weet. Dan krijgt het, voorspel ik die hartstikke droog, denk ik. Dat weet ik niet. Dankjewel, Sjouke. Ja, is goed. Leuk dat je er wierst. En wil Treffelkoor weer met het boekje? Zullen we het al praten? Ja, dan neem ik Theo mee. Theo van der Veer, want die doet er omheen. Nee, we kunnen er niks meer over vertellen. Oh nee, dat zou ik niet zeggen. Maar dan jaren we die weer en dan praten we over de muziek die in het boekje beschreven wordt. En de foto's, et cetera. Ja. Het was mij waar genoeg. Ik draai nog één nummer, die is te mooi vindt. Maar ik zal nog even uitlezen waarom. Grunewald, Tess Parks en Anton Newcomb. Ja, ik ben een hele grote liefhebber van psychedelische lawaai dingen. Anton Newcomb is de frontman van de Brian Jonestown Massacre. Die met Canadese zangeres Tess Parks nu samen dingen doet. Zo af en toe. En dan weer niet en dan weer wel. En ook een fantastisch optreden gezien in Nijmegen een paar jaar geleden. En die matchen zo mooi met elkaar. Fantastisch. En dit is ook een heel mooi nummer. Dank u wel.